Wat denkt ze? Alles is toe, hè. Alles is toe. Wat een keer meer. Een goedemiddag. Hoi. Goedemiddag. Goedemiddag. Wij zijn van de L1. Dat weet ik, dat zie ik. Oh, kijk. Oh, gelukkig. Ja, je snapt natuurlijk wel wat we komen doen. Zeker. Want ja, de tape, de ballonnen, de tekst, onmiskenbaar. Ben niet voor mij. Veel weer dan wel. Voor mijn dochter, Stefanie. Is die toes? Die is net weggegaan. Och. En die gaat maandag beginnen in het leger. Al vandaar de groene ballonnen. Precies. En dus haar carrière switch is voor haar vriendinnen aanleiding geweest om haar speciaal in het zonnetje te zetten. En op die manier ook zeg maar, haar overstap van het zuiden naar het noorden, want ze gaat ergens in Ermelo beginnen met de opleiding, om dat te markeren. En papa is natuurlijk ook trots op zijn dochter. Zeker, natuurlijk. Maar hoe oud is Stefanie? 28. 28. En carrière switch? Ja. Ze gaat dus... Van een baan bij de supermarktketen Albert Heijn als teamleider gaat ze naar het leger. En omdat er meer mogelijkheden zijn voor carrière en ook voor haar eigen ontwikkeling. Wauw. Ja, en dus nog wel een bijzonder verhaal. Het is een kind met de Duitse nationaliteit. En in het Nederlandse leger zijn heel veel mensen welkom, maar het moest wel Nederlander zijn. Dus ze heeft ook de keuze gemaakt om ook het Nederlanderschap te verwerven. En omdat ze hier in Nederland geboren is, uit Duitse ouders, heeft ze oorspronkelijk de keuze tussen een Duitse of een Nederlandse nationaliteit. De keuze is toen gemaakt Duits. En nu heeft ze de keuze gemaakt om ook Nederlands erbij te pakken. Dus ze heeft nu een dubbele nationaliteit en daardoor kan ze ook in het leger beginnen. Maar ziet je eigenlijk Duitser dan? Nee, mijn vrouw is Duitse. Ja. Oké. En dat is niet de huidige vrouw, maar een vorige vrouw die wordt Duits. Ja. Oké. Bijzonder. Zeker. Dapper. Absoluut. Want ik vind sowieso dapper. Het werden er steeds meer vrouwen die beroepsmilitair zien. Absoluut, ja. Maar desondanks, het is natuurlijk wel een enorme mannenwereld. Zeker. Het ze door de gedachte al over laten gaan? Zeker. Ze is ook geconfronteerd natuurlijk dat in het leger de spulletjes vaak voor mannen bedacht zijn. En dat er wordt weinig rekening is gehouden dat vrouwelijke vormen wat anders zijn. Inmiddels is dat wel iets beter. Maar ik kies toch van die hele grote hemdjes en onderbroeken die niet helemaal ideaal zijn. En hetzelfde gaat voor de sokken. Maar inmiddels is dat opgepakt en verbeterd. Ja. Nou, ik kan het me nog zelfs herinneren van mijn dienstplichttijd. Daar kreeg ze van die onderbroeken, ja, dat worden net hangmatten. Ja. Precies. Dat is nog steeds zo, hè? Een beetje waar, ja. Ja. En wat vond pap ervan dat zijn ganse hoes ik word versierd wordt? Ik ben vanmorgen toegekomen en zag dat. En ik word van tevoren gewaarschuwd. Van de meisjes van de handbal hebben me met een verrassing echt verrast. En ja, dus ik vond het geweldig. Heel fijn dat ze ook haar zien in haar ontwikkeling en ook haar zien in haar keuzes. En daar ook als vriendinnengroep een waardering aan geven en ook een speciale betekenis. Dus het feestje is gisteren geweest? Het is helemaal geen feestje geweest. Ze is vanmorgen verrast ze is zelf ook verrast met deze uitbundige ballonnen en vlaggetjes en noem maar op. Dus dit is echt super vers? Super vers. Lijkt misschien 3-4 uur, 5 uur. Nee! Dus eigenlijk zien we te laat, maar nog wel actueel. Zeker. En waar is Stefanie nu naartoe? Naar het werk? Ze is gewoon rennen. Want natuurlijk als ze in het leger gaat, moet ze natuurlijk een goede conditie hebben. Hè? Die basistraining en die basisconditie moet er zijn. En ze heeft ook een opleiding op SIOS gevolgd, dus ze is sportief. Handbalster? Handbalster. Op niveau? Bij nut, ik weet niet hoe hoog dat is, maar... maar wel fanatiek? Wel fanatiek, ja, en alles. Dus het Duitse kantje is er toch wel een beetje in. Ja, daar wordt er wel eens stukken van gezag. Bijvoorbeeld met voetbal ook, hè, van de Duitsers hij ze pas gewonnen als ze in de bus zoten naar huis toe. Precies. Ja, dus stiekem zien wij er denk ik wel eens jaloers op als Nederlanders. Ja. Want die winnaarsmentaliteit. Dat echt afmaken en ook echt tot de laatste minuut. Juist. En het gras willen eten, dat is soms niet te zien. In ieder geval, soms is zeg maar op, maar die hebben we al gewonnen en dan winnen we het niet. Hè? Of we denken van het wordt niks meer en als jij er doet. En in die zin, afmaken tot het laatste, dat kan geen kort, zeker. Het Stefanie dan het beste van twee werelden?
Dat denk ik wel, ja. Ja? Ja, ze is natuurlijk opgevoed in een stukje in Duitsland, een stukje in Nederland. En daardoor, het Anarzuus, is dat zo'n ruim blikveld heeft. Hè? Je kent ook verschillende culturen, je kent ook verschillende normaliteiten. En dat is verrijkend. Hè? Kijk, het hele strikte van de Duitse, dan zegt ze niks van kinderen wat soepeler. Wel al geschoten. En aan de andere kant natuurlijk ook meer het, zeg maar het polderen, het overleggen, het er samen uitkomen. Ja, dat is typisch Gert van Ie. En dus dat zag ze ook in haar werk bij Albert Heijn, dat ze die beide kwaliteiten kan combineren. Het was een goede teamleider voor jonge kinderen, zeg ik dan maar even, 16, 17, 18, graag verwerkten. Omdat er duidelijkheid was. Dit zijn de afspraken, zo gaan we doen. Maar ook ruimte voor als er meer ruimte moest zijn om een oplossing te vinden. Niet strikt uit het boekje, maar gewoon kijken naar wat nodig is en wat kan. Een vrouw met leiderscapaciteiten. Absoluut, absoluut, absoluut. Ja, zeker. Het is leuk hè, dat mensen die hier nog zitten te kijken dadelijk, die zien, net zoals ik denk ik, zo beneden van, heb je geen foto bij de hand? Ik zal eens kijken of ik het kan vinden. Ging jij nou op een ballon staan? Nee, Oh, helemaal niet. god, dus dat hebben we net gemist. Dus, De telefoon is leeg. niks? De telefoon is leeg. Oké. En we maken eigenlijk, het zijn niet zo van de foto's. Dus Nee? althans niet van de grote foto's. Oké. Hey, en wat ga je nou precies doen in Ermelo? Een opleiding volgen als logistiekeling. Dus de logistieke diensten in het leger. Te organiseren dat spulletjes overal komen. Begin met een basisopleiding. En dan na verloop van tijd is die basisopleiding achter de rug is, kunnen ze in dat logistieke vak verder. En dat mondt dan uit in een onderofficiersrang als sergeant. En dan gaan de dingen verder. Dus, Ze is nog jong? 28 jaar. Ja. Wat ze bij Albert Heijn natuurlijk als teamleider ook gedaan heeft. Zorg dat die winkel gevuld is, zorg dat de manschappen er zijn, zorgen dat klanten goed bediend worden. Getting the job done. Precies, en dat zal ze dan ook, denk ik, in het leger gaan doen. Heb je nog meer kinderen? Ik heb nog meer kinderen, zeker. Ja? Ik heb nog een zoon, Stan. Die is in het leger geweest. Een beetje het voorbeeld voor Stephanie geweest. Beroeps ook? Beroeps geweest, ja. Die heeft de overstap gemaakt naar de snoepjes. Dat is een snoepjesfabriek, plantmanager geworden. Omdat in het leger het hem tegenstond dat er te weinig mogelijkheden waren om het echt goed te doen. Gebrek aan materiaal, gebrek aan oefenmogelijkheden, dat vonden we dus gewoon niet meer aantrekkelijk genoeg. En in de snoepjes gaat het heel goed, want ook daar weer geldt, organiseren, teamwerk, goede afspraken maken, dat helpt ook bij het maken van snoepjes. En ik heb nog een dochter en zij is werkzaam in zeg maar de dienstverlening bij het uitzendbureau, een technisch uitzendbureau in Meersen. En ik heb nog 2 kleinkinderen, dus ik heb Ollie van 5 en ik heb James van 0, die is pas geboren. Dus. Ollie! Leuk! En James klinkt echt... Stevige, een echte James en een echte Ollie. En zonder dat we het wisten, toen Ollie geboren is, 5 jaar geleden, hadden we een Stan en Ollie. Want Stan is meer dat een toevalligheid die... Stan en Ollie, de dikke en de dunne. Zo is het. Ze zijn allebei hele smalle kinderen en mannen, maar ja, zeker. Oké, en waren ze als combinatie ook leuk? Zeker, absoluut. Absoluut, absoluut. Ja, fijne kinderen. Volgens mij staat hij wel een heel tevreden, gelukkige mens voor mij. Absoluut, ja. Ik heb een heel rijk gezinsleven en het geluk mooie kinderen te mogen krijgen en ook zelfs kleinkinderen. Dat is natuurlijk een groot genoegen en ik heb ook een hele mooie baan. Ik ben schoolbestuurder in het basisonderwijs en ook dat is een uitdagende functie de afgelopen maanden geweest met corona en ook het afgelopen jaar. Te zorgen dat alle kinderen goed onderwijs kunnen blijven krijgen, dat was wel een stevige opdracht en dat is denk ik goed gelukt. Dankzij heel veel inzet van leerkrachten, ondersteuners en ook ouders, maar vooral ook de kinderen. Maar dat moet erin hakken, zo'n periode. Dat hakt er ook echt in. Met name de vakantie was echt nodig. Om eens even weer de normaliteit te ontdekken en ook even weer tot zichzelf te komen. Ook eens even te genieten van het weer en van de omgeving. En eens even niets. Gewoon eens echt eens even niets. En niet weer van door besmettingen, door kindjes ziek, door leerkrachten ziek. Daar krijgen we de lessen niet geregeld. Ja. Gewoon eens even niks en weer op adem komen. Ja. En ook weer krachten opdoen om vanaf in september weer met veel plezier verder te gaan aan de ontwikkeling van kinderen. Hè? En ook uiteraard de ontwikkeling van
van medewerkers. Nou vallen eigenlijk alle puzzelstukjes op zijn plek, want het leidinggevende zit gewoon in de genen. Hebben we wel, ja. Dus het is van nature een houding die bevelt. Hè? Om voor te gaan, om initiatief te nemen, om leuk te stimuleren. Ja. Ja, en komen de kinderen wel eens bij papa voor advies? Zeker. Pap, wie zou zich dat doen? Pap, wie zou zich dat doen? Ja. Maar vooral ook van, eigenlijk in de dialoog, hè? Gewoon gesprekken voeren, dit ben ik van plan en wat zou ik dan doen. Ja. Ik vind opvoeden tot autonomie is het allerbelangrijkste. Ja. Dat ze dingen als ze zelf kind doen, Ja. dat ze met veel plezier in het leven stijgt, dat ze het voor een ander wil betekenen. Dat is het allerbelangrijkste. En als ze dat voor elkaar hebben, dan komt de rest vanzelf.